Dat mag iets niet, hè? Ze bracht me alles in het leven. Dus hij hielp me, nou ja, dronk ik net te bord, ja, ik mocht al graag bier. Want ik ben weer doen. Minder ik wat, no? Dat ging heel hard. Ik kreeg in februari een relatie met haar. Maart weer zwanger. In juli ben ik, of in juni ben ik verloofd, in juli ben ik trouwd, in december ben ik geheid. Dat ging dat. Ja, Je weet van oppakken. ja, dat ging wel heel hard, hè? Niet meer beide net van waren, maar vooruit maar. Het is net roos. Ik ben bijna nu ook niet meer getrouwd geweest. Ja, helaas, dan mocht het niet meer. Was ik nog bij haar geweest. Ik nooit bij haar gegaan. Nee. Dan ben ik nou dit hier 28 getrouwd geweest. Dan zag ik wel in het stadion. Ja, daar had ik nog een trui, maar die doe ik net om, het wordt warm. Nou, dit is dan mijn kambuurkamer. Of Feyenoordkamer. En het is een mooi plakje samen. Ja, zeker, zeker. Ja, ik ben wel trots. Mijn zoon en ik gingen naar die Ferrari, die staan dan achter die in de kast. En ik ga daar een broodje Ferrari staan. Nou, en beneden had ze zien nog, maar ja, die zit onder het stof en dan mocht ik net vaak omkomen voor hem. Nou ja, dan doe je dat net nog. Dan mag je dan afblowen. Eén keer in die allereerst wat ik met zijn voor hem scheen. Hij zei, hij, dan mag er net vaak komen, hè, want dan is zo stukken. Ik zei, jongen, dat belooft hij niet. Hier een ziekte van Alexander. En hier prostaatkanker daarbij. In 2013, 2 weken van zijn in de stonden. Dus we er in te winnen waren, maar dat had hij dus gewoon jammer genoeg net beleefd. En dat op mijn verrekte zeer. En mijn vader die ben nog verweld. Wow. Hij is voor Feyenoord, mij dan verweld. Ik zeg, doe wel jongen. Stond ik me even aan, ik ging hem zetten, dan pak ik even een foto van hem en dan zeg ik van jongen, dan zetten wij met z'n beiden. En dat voetbal, dan komt ik, zoals zaterdag, dan moest wel met waar voetballen. Nou, dan won wel waar, dan zoek ik naar de foto. Ik denk, yes, wedstrijdpunten boeken. Ja. En je vrouw? Die is nog komen er een jongetje niet al verliezen stonden, een MS. Of MS, maar die ik als ziekte van Alexander nu. Ja, en die miste ik al dagen. Daar is net een vrouw die het zoveel voor mij betekend had als Sitske. Nee. Wat wie dat voor vrouw? Een heel lieve vrouw. Heel zwaarzaam. Hij zei, hij zei, en mijn mem zei dan, jongen, Sitske, we terug in, want de famke wordt blind. Zo hij en mem, de liefde is blind. Ik zei, ze is zwanger, dus famke ligt net in de steek. Sitske zei, dat wie alles van mij. Dat kan ik er niet in boven komen. Nee. Net springen, net springen. Hé, ben mijn vriend, hè. Dat ben mijn vriend, jongen. Och. Baas, kijk een toetje. Hé, Trex. Ja, dat is het zijn favoriet, hè. Dus Trex. Dan moest u het zeer niet oproepen van. Als we naar Bergheim gaan, ik. Of in het ziekenhuis, dan gaat hij alleen maar met mij. Ja, en toen weer dan over het lidste tekort, dat ik ook mee naar binnenbos houden. Ja. Ik heb 2 bij jou. 2 jonkjes. Dus je zei het en je harm. Als je bij beide familie liggen hoor, ja. Maar jouw harm heb ik geen bal mee. Ik hoop dat er ben kwart keer bij hij komt dat we erop raden kennen. Want wat is daar met Bart? Nou, zie mij met mijn buurman vertrokken. Dus dan, ja. En ze zei van ons in het jongen die hij is daar. En ze had nog 4 op, hè. 3 jongens en een famke. En die zei gewoon, nee, die hij is er, die ben die broer aan. Maar die had wel laten zijn, ik zie hij ben kwart een keer op. Nou, ik zei, die zit hier verdiep en als het komen wordt, door het doorheen en dan komt het erin. Jo, wel wat mooi maakt het lim. Ja, echt wel. Jawel. Hoe pak je dan het lim weer op? Nou, ik ga, mijn zus die een jongen mee wonen, daar ga ik een hele goede bal mee. Dat gaat heel best op het moment. Ja, december weer het heel sfeer. Iedereen zei het van, na het leven had ik geen zin meer van mij. En dan ben ik wel blij dat ik weer dichterbij ben. Dan kiest dat van weer, dan is de deur is vaak heel belangrijk. En hoe doe je dat dan in de farm wezen? Nou, gewoon, dan ga ik even naar mijn taalbak koffie of je komt bij mij en dan gewoon luisteren wat hem dwars zit of je zegt gewoon helemaal niks, maar dan hindert ik niks. Dan best het af voor hem. Ja, dat is toch bijzonder, zo'n boon. Ja, echt wel. Ja. Echt, daarvoor ben je broers toch? Wanneer? Met de kwam ik een beetje steunen toch? Het leven.
Ben je bot verloren door het versterren van jouw vrouw en zoon? Ja, behoorlijk. Ja. Ik ben nu al meer dan 30 keer van de drank aan. Ik zou bij beginnen te drinken. Nou, toen had hij mijn maat in Burgum, Baten. Hij bij mij was, die zei, stoer door, knip die kapje erop. Nou, ik rook net, ik drink net. Nou, dus, ja. Ik ga al zijn van, weet je wat, ik zat in Malawi, ik maar van de wereld af. Nou, toen kwam mijn maat even en die zei, Boeke, je had nog een zoon. Ik denk, ja, je mag gelijk. En daar vecht ik voor, dat die net gewoon hier, die ik net meer omstapt.